Ja, de dikdakkers, het valt weer goed op dat jullie er zijn. Ja, we hebben de oranje auto maar meegenomen en het is weer overal gezellig. Dus, en over oranje gesproken, het EK komt eraan. Dat is wel ons ding natuurlijk. Iedereen kent ons wel die oranje supporter is. En ja, dan komen we wel weer met een leuke oranje plaat. En die gaat 27 april uitkomen. En hoe gaat die heten? Mogen we dat vertellen? Ja, dat mogen we wel vertellen. Dat mogen we nog niet vertellen, Hans. Nee. Dus 27 april vind ik nog zo'n eind weg, dat mogen we nog niet vertellen. Nee, oké, maar we kunnen wel iets anders vertellen. Dat het geschreven is door een bekende Nederlandse collega, zanger. Dat mag ik wel zeggen wie? Een oude rocker. Jan Rot. Ja, Koelewijn. Jan Koelewijn. En jullie gaan ook optreden op de camping. Ja, we gaan naar Nederland-Duitsland met onze oranje auto. Dat is 2400 kilometer heen en 2400 kilometer terug. Kijk, die kilometerstand die moet even wat omhoog. Dus ja, dat kan natuurlijk heel goed als je daar dat soort landen gaat. Dus het wordt een leuk feest. Op de Oranje Camping zijn we daar te zien. En als we terugkomen van het EK, dan staat er nog een heel groot sportevenement te wachten. De Olympische Spelen in Londen. En daar is ook een Oranje Camping. Dus daar gaan we ook naartoe. Ik denk dat wij reële kansen op de EK-titel hebben. En ja, medailles gaan we natuurlijk ook pakken op de Olympische Spelen. Het Nederlands hockeyteam is natuurlijk ook een hele grote kans hebben weer. Dus ja, ik denk dat Nederland als klein land toch wel heel wat te vertellen heeft op sportgebied. En dat is natuurlijk wel heel mooi. Onze auto hebben we dus nu even een andere kleur gegeven. Tegenwoordig kan het er allemaal zo makkelijk. Hè? Dus straks in augustus hebben we weer een zwarte. Dus het is, ja, het is allemaal niet zo moeilijk. En dikdakkers is natuurlijk wel een redelijk bekende naam aan het worden. En daar willen sommige mensen hun auto wel aan mee verbinden. Dus het is natuurlijk hartstikke leuk om dat soort dingen met elkaar te kunnen doen. En als we dan heel even kijken, als de auto dadelijk weer zwart is, wat zit er dan voor de dikdakkers nog aan te komen? Nou, dan zijn wij alweer druk bezig met wat er gaat gebeuren voor de winter van zeg nou 2012, begin 2013. Het idee hebben we al klaar. En het wordt een hele winterse plaat, dat kan ik wel zeggen.